Ja, maar je merkt dat er hier te daar gewoon heel lastig is om mensen voor een bestuur te vinden. En dat blijkt nou ik wel. Nou, de meeste mensen roepen wel van ja, het is zonde dat het dicht gaat. Maar dat niemand daadwerkelijk stappen onderneemt om het op te pakken, ja, dan houdt het wel een keer op. Want er zijn genoeg plan. Ideeën zat, ja. De meeste mensen hebben wel ideeën. En uiteindelijk wordt het pand ik dan wel gebruikt. Nou, Mix en Welzijn ziet het repaircafé, halte 8. Het wordt prima gebruikt. Maar ja, zonder bestuur, ja, dan houdt het op. En dus is het nou dicht. Ja, hoe ziet de toekomst eruit? Nou ja, we hebben hier hebben een centrumplan inzetten waarin verschillende opties voor verschillende panden mogelijk binnen. Waarbij ik het Haskepand bij betrokken is. Je kan wel stellen dat dit pand beeldbepalend is en hier ik absoluut nooit wijs zou gaan. De gemeente heeft dit plein prachtig mooi opknapt. Dit pand past er prachtig mooi bij. Dus het zou gewoon schoon moeten worden naar een oren betere invulling. Maar sloopt wordt het hoe dan ik net. Dit zal net sloopt worden, absoluut net. Nee.